Simon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers van Kulturu TV binnen- en buitenland. Ik ben vandaag hier weer met mevrouw Melgerts na de verkiezingen. Mevrouw Melgerts, apart even Winnie. Bent u blij, mevrouw Jennifer Simons, eindelijk? Mijn trekker heeft gewonnen. Juist. Ja, en de eerste vrouwelijke president van de Zuid. eerste vrouwelijke president. En het eerste wat ik wil doen, is de Almachtige bedanken dat hij het geleid heeft. Er was geen ruzie, er was geen geweld. Nou, want toen stembureau misschien een soort kleur, mij dansen ik van bij de naar Fossi. Dus ik wil de Almachtige bedanken. Ik wil bedanken alle dingen, mama, alles massa, baby. En ik ga dat doen Europa naar far. De verkiezing is geleid naar Fasifa, Masra bij wanning. Maar aan de andere kant, bij Masra D heb je ook negativiteit. En negativiteit bij de voervoeren naar de stembureau. Toch? Dus een grantangi odi alasma, odi van de Sranamang, odi de inheemse, naar de Maroon, wabif takusrevi, wabif klimusrevi, de Sranamang, wabif colleers bepaalde sani, voor mij morgen makkelijk, if alles aan settle. Dus man na lokto sei, de abrawatra, met tegen grantangi toe, want ze blijven het volgen. Dus mi breedje. Echt waar, ik ben dankbaar dat het zo is afgelopen. Deze man no chic me, want wat toen maar bij actie me, Lembo en zo. Lembo hebben druk, de journalisten hebben druk vooral naar nou ja, corruptiestories vinden plaats, onderduiking voor stembiljetten. Dus uno is uno, maar de man is zo bezig. Naar wetten, naar sani, jugo corruptie. Uno, de gemeenschap werken, we doen Uroko, Doro, omdat nono de het uitvoeringsorgaan Milopkari, kan taking. Drukte deze, mij zieke, cito, verzekeringspasje moest meki. Het probleem voor ammonicarta is nog niet opgelost. Een vanning, deze man wordt opgeroepen, maar ze krijgen hun kaart niet. Dus we lullen eten. Maar we doen rust. Ja, maar rustig ook praten, proberen. Maar we doen rust. En in alle situatie, terwijl orkaan kon nou tapu, toch? Ina seranang no na orkaan voor stemming. A stemming zou vinden plaats. Een verkiezingsorgaan. Ja. Dat uno koos doen wacht die luku. En je ziet zelf ook hoe mevrouw Simons werkt. Is net een Surinaamse vrouw. Een huilende voorzitter van Olifant, die is bezig, maar zij doet het ding. Het kan niet zo zijn dat mijn man en bouw, dan want trobi of wat dan ook, dan laat ik die kinderen in de steek. Ik moet pak op, toch? Yes. En dat we doen zo'n systeem. Ik tegen de rand dan hier, hè. Ik wil kom naar het stembureau, Sani. In welgelegen hebben we het ook ervaren, een situatie voor welgelegen. Stembureau 265, OS 2 welgelegen. En Drapemigo, kom tegen de smaak, de bemoediging. Smaak zijn bemoedigende woorden. De smaak, begi masra, voor Alasani. Migo, en die mitoro, die openen aan asingi in mijn ede en mijn uiting van een ik kan schrijven, maar ik kon zo niet tappen. Toen zing ik kon aan en ik zing en tapas koro jari, ik precies. En vader, na 2,65 draap je een big probleem bij de. Ik tegen deze maar toe. De man en roko, like amateurs, naar stembureau, want ik roko naar stembureau toe. Dus ik sap van roko en roko. En vader, de man voor stembureau 265 OS 2 welgelegen, de man take to break.
Waardoor de man veroorzaakt een lange rij. Gewoon de man doen, dat is mij relax. Een man tegen me nee, om beteri 10 of 20 pakketjes. Dat zijn dat me hier voor het eerst. En de man geeft aan toe dat ze onbemand zijn. Ja, als je voorzitter bent en je bent onbemand, if je sabatje te kan roken, dat in van je moet schedule. Begrijpt u? Dus de man stemt me goed. De mensen mogen het ook weten. Via een telefoon, ik van telefoon op contactie, alade, landelijk, precies zo een telefoon, app, landelijk mobiliseert, tak na desma voor gestem. Samen wat geef aan toe is kijk, het evangelie mooi, hoe allemaal het tak over gado. Maar sabi toe, sa gado in actie voor no. Gado taki uno mag oordeel. Dan hebben over deze massa gestem. Wallo negativiteit van ja, de man die dan moeten ze niet praten. Wel dan moet tegen als er een volk, zowel Abra Watra, zijn de wet dat we mogen niet oordelen. In een situatie voor regering Santoki, voel leed vinden plaats. Wij kunnen er vrij van praten. Ja, mama, zal last de baby's. Ja, man, pa, zowel mama, zal last de chinka de 1-2 jaar. Ja, bisma, zal last de voeten. Dan op rolstoel. En vast van de moest go naar Datra is niet hoe zal ik het zeggen, van en ati e broedo. De man is maar dat nooit de mannen begeleid, hè? Ze hebben geen begeleiding gehad. Dus men denkt dat is maar dat we rekenen dat door gestemd. Ze moeten nog veel verwerken. Dus de regering zorgt ook voor zo traumatisch dat deze mannen man gestemd. Toch? Met tegen alles maar dat respectie nanga respect sami abijono nanga adenki sami abijono. Dus konen tak moro wa los man gestem. Des massa na gestem na des massa de in bigi problema fadong onder de regering disi en ze hebben nooit begeleiding gehad. If mishi dat mipchi min plein nanga mipchi adede imi ano omdat a medisch a gezondheidssector na nul heb ik begeleiding nodig. Toch? Dus dat nu wat geven als eer, dat we me oordeelde, we takmoren erover. Toch? Laten we kijken van wat de Heer ons wil vertellen. Vooral in Suriname. En ik ga omlik van Mitaki. We mogen niet oordelen en we moeten vergevingsgezind zijn. Als Sansa mevrouw Simons doet, pot alla de mannen zei tijdens verkiezing allemaal tak de sani daarom moet je in sapsaye tachi. Mi vier mi zo sweetie. Om eerst te zijn, laat me eerlijk zijn naar a volk. Die missie abob, dat mi saka. Mi saka helemaal, mi tak mi na wande man, mi taki, mi een natuurlijke mens taki. Dat mi na vind dat abob ik klop drapen, want het is vernieling. Die a volk. Mi gesriep nange, mi sungo, mante mi opo nanga prisiri. A eerste sansam kon na mi ede, u moest vergeven. Suma na mi voor bepaal. Want we roepen de Heer aan. Maar de Heer gaat door Europa naar één fasie. En we moeten het respecteren. Dus u zegt dat van samenwerken de nu naar Gadoroko? Naar Gadoroko. En er van ook dan? Des massas dong moest arki. Den if de gos dong voor makti. Na reken dat den de. Dan zijn ze niet bezig op de weg van de Heer. Dan had het misgaan, ja. Dan ligt Jaton een eet afgelegd. Allemaal rekens ze kunnen maken en breken. Toch? Dus die is naar Gadoroko. En hij zal zijn werk doen. Samen accident. Mama. De omasma. Landelijk. Alla zee. Lek denk beelden. Umbraza.
mevrouw Jenny Simons, haar eerste vrouwelijke president, Cobra zijn denkbeelden voor je energie. Want dat hebben energie van nodig. Want het is niet makkelijk. Satan over in Sranang. En je ziet dat we hem ching, no one dat hem go in een sribi camera. Mama, je moet niet in mijn kamer. Mama, ik no one hem go op je effecten dat hij mag go in een sribi camera. Dat was ook wel los aan de. Of naar drugs. Of een camera naar kring. Of naar van een gokken. Want dit zijn de op je regering. En nou, voorzitter voor de olifant zei kreeg nou. Ama, ik kreeg. Ama, want dit moet gebeuren, dat moet gebeuren. Ik begrijp je, meneer de voorzitter. Want, hoe zit het met de Indiërs? Wat heb je met ze afgesproken? Hoe zit het met die mannen? Van de mannen nemen maar van don't have them met de Little House en de Preddy. Die mij weer de ketelpak. Oh, die Mennonieten. Ja, van wat kan dat ding? Dus er is nog veel. Dus een man is denk ik dat dat behouding 10 jaar is. Niet wetende dat het gebed van de moeder, het gebed van de mens, vooral van de vrouw, dat het in acht wordt genomen. De Almachtige ziet hoe we huilen. En hij geeft ons mee, laten we liefde hebben voor elkaar. Maar mevrouw Melkers, Bouterse had 2 termijnen. En veel mensen zeggen dat Chan ook een tweede termijn verdient. Misschien moet hij nog wat werk, weet je, harder werken, voor ze dat kondre komt. Nee, kijk, als ik het zo moet bekijken, dan moet ik daar zo even. Die is naar een aanvraagformulier. Een aanvraagformulier en geeft aan dat een kondre vader in een diepe put. Een armoedegrens heen. Een formulier die zie me hebben altijd over een formulier. Een formulier en geef aan om een roken naar de. Een formulier wat dit mij tak de kost deze maar. Niet tak naar deze maar zijn de libouw roken. De tak luku if me roken naar overheid dan ben je afhankelijk voor eind van de maand. Dus maar ik tik vrij voor roken naar bouwen en zo. Dat ik kies Fortnite hè. De maand taki om de 2 weken me kan voorzien. Mi also nyang dat na one ding. Dus roken probleem toch? A sociale financiële ondersteuning. Sanagi naar sociale zaken via sociale zaken uit. Waardoor mama kiezen kinderbijslag. Mensen met een beperking kiesmoney. Mensen met een zwakke huishouding kiesmoney. De man vergiet dat onap jukasema na ingisma na kondre. Dat is maar vergiet. Dat naar een sociale vlak. Het gedeelte, ik verteer also no bouw. De 5 jaar is dat de mans dom, also no bouw. Zijn de, omdat het papier is, en sorry, dat if je actie, je liep in een osso, de man tak, de man liep in een huurhuis, eigenlijk, je karing, een vijfkaring, een salon, no, osso. Gewoon de man met een vierkante. Een soort eenkamerwoning. Eenkamerwoning, toch? Wat eenkamerwoning, also not de. Tegen mijn actie EBS en SWM, de mijn actie Euro Papira. De man kiezen naar boentaki wat bivgetak naar de man, voor loes a kaarta gidesma, omdat de eigenaar sa Euro een kabra kada voor kabra in also a Euro een kabra, en bij EBS en water. Dus deze man kiezen EBS en water en de energie also. Dus huisvesting, deze regering heeft ook niet plaatsgevonden. De armoedegrens is heel hoog, omdat EBS, SWM vandaag aan de dag, om een EBS de mij sroto, om mensen mij libin dugro, toch? Aan medicatie, gezondheidssector is er niet gebracht, achteruitgang. Om mensen maar kan kiezen een kaarta, omdat a papieren zijn de podja, zogenaamd, maar ons niet, maar zogenaamd de mannen kun je aanmerken voor een kaarta, nou onwel. Maar is zo rono een kaarta die zie, om een foto amputeer, om een baby dede, dat is hem.
Dan zou je aan deze man nog 5 jaar willen geven. Maar hij heeft het meest stemmen behaald in Suriname. De bekendste man die tegen Nono deed. Suma. De president. Je bedoelt meneer Santopé? Jawel. Nou, Bonanza nou waan ding. Ja, maar als if Smatak hij de nou een chan, maar hij heeft wel veel stemmen behaald. Ja, maar ze zijn nog bezig te onderzoeken. Dit is bezig te onderzoeken, toch? Oké. Want wat is er? Stembureau 265. Drapen me geven aan de man to break, toch? En die me legt de man uit dat aan de kant. Heb je hem zien zo jugu, omdat de man creëert een lange rij. En het was van 7 tot 7. De man pot one toesma tapa stembureau mine sapsuma na desma. Bishiwang wet pick-up konta pa jari. Dan a wet pick-up e hari. Desma sa moest bij hoort toezicht tapa skoro jari. Mi tak hey sa e gebeur. No de no wa wagina mag kon se. En no wa wagina mag kon dat doro se. So. Na a telling dat was een grote probleem. Betekenen toen jullie zijn ondeskundig, jullie zijn net als de regering amateurs, toch? Omdat de man hoort aan telling, minister of naar opzet, want voeding en werkers, de man moest beturven, voerus mag ze waren moe. De man dat vind ik heel erg, dat moet ik wel toegeven, toch? En we lukken want toesani met aan de kant, die de man ook doe de RRDR. En nog erbij wat ik vreemd vind, want doorzichtig kiezen. Is je eigen stem. Want doorzichtig pe kan pot breden en zo. Je opent snel. Oh ja, is een andere soort. Ja. Want Ugwenta is een soort imri toch? Ja toch. Juist, met een lokker aan. Met een lok. Dat ben je wel sansa dangra furus maar toe. Ja, toch. Dus dat de man go na kiezen voor de RR. Dat is dus hoe man voor stembureau 265 doet. De man poeding, dat de man pot DMP apart, de man pot NDP apart, de man pot, dus alle de politieke partijen, de man pot apart. Dan die de potten apart, we gaan met jure en loon drapen. Dan nou de man teka papieren. De man teka papieren. We gaan bij beginnen bij VHP. VHP, zo. VHP, zo. Mina sabe zo. Je teka papieren, je luku, je zorgt ala desma, dat je taki VHP, mevrouw Ramparam, en dat komt voor. Dat je tek baka enen, dat je tak mevrouw zo, want attensa je teki voor oppo ala de sani, voor selecteren voor elkaar baka, en tek wallo, juru in beslag. Ja. Zo. Tek you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Dan nou, die me aan mi gesribi, mi tegen je, sami denkif ding, dan mi gesribi, dan mi oppo. Want tegen eerlijk, ik ben geleid geworden, want juist de momenten dat ik op pas koro jari. Dan, misschien over 7 uitjuru. Dan is het steeds op 10. Want nou, ik de ene schema van 1 maal 24 uur. We broeien ben de. Want hun Staanse dame, hebben de was sniper, mi breed en een sniper, hebben daar ai. A eerste ton, a eerste stembus. Kisi. A eerste wang. De man, a man pote ina waga man beregwe. A dame rego ne baka. Atak waar ga je? Abe go richting kwata weg. Atak no, in een breya richting ja. Imrei zo. Drape, proces verbaal ne teken. Mine sap of de man een verzegeling. Want mi actie de man van waka. Wat kaars ben de, mama me kwam grap dat kaars je vindt kaars. Maar wat kandra ben de, er was geen overzicht. Mi tak no de, if am dosu doro drapen en ane voorzien voor de faciliteit voor proces verbaal. Ja, ala de sani, dat de man abar recht voor verklaring nietig. Toch?
Dan nou een tweede kiesie moest komen. Met dat pa procesverbaal de. Procesverbaal na de. Met dat oké. A man kan me komen met dat a procesverbaal moest maken. Want toesma bij atibronami. Omdat if in een sapsani is het wel een beetje hinderlijk. Zowel wat toebiertjes maar. Zowel een fanning, desma in een lokaal. A procesverbaal. De man going wan dossier. Dat man karmi kong. A man tak lukuno. A procesverbaal de na abing. Maar wan de na dossier dat de priting. Voor gekopieerd. Maar zonder een handtekening. Zonder een stempel. Met tak aan de kant. Ja, want de voorzitter van die stembureau doet dat, hè? Een voorzitter, wat is om kort te zijn, Samsa. Een voorzitter een mikke huiswerk, want tijdens een situatie, daar legt dit maar uit samen moest gebeuren. Ik zeg, u bent fout bezig. U had een vergadering of informatie moeten geven aan de mensen. Dit gaat gebeuren, dat gaat gebeuren, zo gaat gebeuren. Misschien niet, want dat er opereert, dat ook kotas maar dan ook zoeken instrumenten. Je maakt een pong. Dat je met kapon dan nou je gaat zoeken in een koelkast para tomaten. Dat is gaan gebeuren. Oké, dames aan wat minder bij op betrekking naar Sandati. Mitegi zowel NPS, nanga NDP, nanga wat toesma sabe de trappen ete. Mitak ukar ala de RL-leden, wiki ala de rokomang, voor de partijen, want dit is nou een couveuse baby. Begrijpt u mij? Omdat de man beseft, sami ervaren, de man begrijpt, de man rekent naar wat papier goe. De man beseft belangrijk als kieside. Itak let de kade man kom, begeleid aan man langa, pa moest go, want nou een couveuse de baby de ja, charen pam geteka zuurstof. In een baby. De man stalles de wagi. Waman jumpo in a wagi. A race mopo uit a jari. Go wat tra richting. Maar nou ons heb wel gelegen. Dus met tegen mevrouw Maaien. Met tegen mevrouw Maaien. Tegen de man gegrepen naar toevlucht weg. Want dan moest ze toevlucht weg. Dan later abos kopu kom. Dat van de man doro. Maar ik geef aan. Me volg de sani. Overal. Na Sem Tori hebben. En men praat over een hertelling. Ik zou vragen aan meneer Santoki. Geef toe dat je gefaald hebt om het land te leiden. En geef toe dat je Bonanza niet heeft gewerkt. En geef toe dat al die dingen die je hebt gezegd, de mensen van SLM, de Indiërs, is het waar dat ze mochten stemmen? Dat ze mochten stemmen. Dat nou, er gaan speculaties rond dat ze hebben gestemd, dat ze mensen hebben gezien, Indiërs hebben gezien stemmen. Oké, dan wil ik vragen aan de journalisten van Suriname, de Surinaamse journalisten. Ik heb een dingen gestuurd voor mevrouw Hoever. Tussen jullie bewegen mensen die niet tussen jullie moeten zijn. Want onze journalist, en dat is van DVT geloof ik, no? Die is gehinderd geworden voor een go in een gebouw. Maar je laat wel een ander journalist toe. Die mag filmen. Jullie moeten gaan onderzoeken wie ze is. Ik ga geen naam noemen. Wie ze is. Jullie moeten er beter gaan onderzoeken. Want ze opereert overal, ook tussen jullie. En alle boodschappen worden overgebriefd aan Santoki. Want dezezelfde persoon heeft 5 jaar terug ook een propaganda gehouden in Nederland. Dus jullie moeten waakzaam zijn. Ik vind het jammer dat onze mensen zo worden behandeld. En laat me even kijken. Van Kwataweg heb ik al gezegd. Naar een auto, toch? Ik wil de mensen even wijzen wie wij eigenlijk zijn. Ik heb niet een nieuwe uiteenzetting. Maar no de. Uno jere niks voor uno. Omdat het tof in een veld. Over Amonicarta is een troep. Want de moeder, die moeder moet zijn voor de sociaal zwakkeren, is nergens te vinden. Dat is mevrouw Paneno. En de achterban
de directeur, zowel de onderdirecteur, ik was vandaag weer daar. Ze zijn nergens te bespeuren. Ze moeten weten dat ze moeten afmaken. Toch? Dit is onze organisatie. Ja. Dit hebben we altijd gedaan. Dit zijn de gemeenschapswerkers. En dit zijn zowel, je ziet het zelf, de gemeenschap Suriname. De burgers van Suriname. Je ziet moeder en kind. En je ziet mensen met een beperking. Omdat ze hier niet kunnen komen. En dat doen wij. Duwen wij de mensen om dichterbij te komen. Om te gaan halen wat ze moeten halen. Maar de regering die zie, ik wil niet steeds praten omdat de regering niet bestaat, is dat we veel moeite, vernederingen hebben gehad om de mensen te kunnen geven waarop de mensen een recht hebben. En, ik wil nog aangeven, ik heb wat gehoord over meneer Felician. Ja, inderdaad. Meneer Felician is niet eens met de samenwerking tussen VHP en NPS. En ik wil aangeven... Sorry, NDP. NDP. En NPS. Oh ja, en de NPS, NDP. Ik wil voorhouden aan de gemeenschap, leren jullie eruit. Als je niet kan loslaten in het leven, je kan niet vergeven, dan neem je het mee in de periode van je seniorentijd. Toch? Hij is, ik respecteer hem, maar hij is nu een meneer op een bepaald leeftijd. Ik zou niet zeggen dat dementie plaatsvindt, toch? Maar ik zou vragen, laten we niet zijn als hoe we toen waren. Nu is Suriname in een grote diepe put, waardoor we elkaar nodig hebben. We hebben elkaar nodig om alvast elkaar te vergeven. En als we vergeven, dan gaan wij zelf die inspiration krijgen om het werk te doen. Want jullie gaan straks een eed afleggen. Niet voor het volk, maar we leggen wat eed af die abigi mana lok to atata. Zodat dat onde bereid voor jep in, voor gideensma waarop ze recht hebben. Dus ik wil aangeven, want ik heb begrepen, hij zegt hij komt niet meer of wat dan ook. Kijk, ik heb een bepaald leeftijd. Ik moet loslaten. We hebben daar een speeltuin, een welgelegen die de speeltuin zou moeten noemen. Men heeft ons benaderd en men zegt, men gaat het renoveren. Er komt een jongere man naar me toe, en die ik ook heel klein heb gekend. En hij geeft me zijn enthousiasme. Ik zeg van ja, nee. Waarom moet ik trekken? Ik heb mijn deal al gedaan, ik moet overdragen. En ik ben niet een kwaadwillig of dat ik bedoel, de Heer heeft zijn werk al gedaan. Mensen, allemaal. Una moest jugu moren over bouten ze dit, bouten ze dat. Hij heeft zijn taak volbracht en hij is bij de rechter die gaat bepalen wat er moet gebeuren. Je weet niet of hij voor de Heer moest werken, want mensen kijken naar de dood en al die toestanden. Dan ligt hij ons maar die gemeen naar jou, dat hij moest lassen roken, hij moest begin asma, want de persoon is gebruikt geworden voor pure drapen, omdat drapen wat moro begin roken en wachten. Begrijp je? Dus nu want je afvolg respectivatie, let begin, let omarm, alla neti te wegen stribi, omarm, mevrouw Jenny Simons, een moederlijke, een vrouwelijke energie. Want jullie weten hoe het is. If een vrouw moet draaien aan huishouding. En nu naar een huishouding kon draaien. En ik vind het geweldig dat het alle partijen. Maar jullie moeten vredelievend zijn. En jullie moeten vergevingsgezind zijn. En ik zou zeggen aan meneer, hoe heet hij weer? Santoki? Nee, meneer Santoki is niet meer in beeld. Nou, meneer Brunswijk heb ik gezien als een jongetje die nog gevormd moet worden. Dus dat gaat hij ook krijgen, want je ziet van zijn systeem aan tafel, heb ik gekeken, van dat hij niet geleerd heeft om welke situatie je ook bent, je houding moet opstellen. Dus er is veel werk om te doen, toch? En ik heb het over meneer... Rusland. Nee, of meneer Felician. Meneer Rusland, ik zou zeggen van... NPS is niet van jou,
Maar NPS is voor de gemeenschap. Ja toch? En als u voorzetting wil hebben in het groeiproces van Suriname, omdat Suriname in een donkere kuil is, dan moeten al die politieke partijen bijeenkomen met een vergevingsgezind hart om elkaar te ondersteunen. Begrijpt u? Dus we maken één poeha van, maar ik zal blijven vragen aan het Surinaamse volk, laten we door blijven bidden. De Heer doet zijn werk op zijn manier. Ik was ook teleurgesteld toen ik Brunswijk zag. Ik ben eerlijk, maar in de morgenuren sta ik op en ik had een goed gevoel met we moeten vergevingsgezind zijn. Toch? En tegen meneer die zegt hij gaat niet meer, daar is boos van NPS. Hij was toen voorzitter. Meneer Finitiaan. Meneer Finitiaan, zou ik zeggen met alle respect, ik begrijp u wel en ik geef het mee aan ieder. Als je leeft met rok in je leven, heb je niet een mooie toekomst wanneer je ouder bent. Want het gaat niet weg, het blijft. Laat los en laat de jongeren het doen. U heeft die deel al gedaan. Toch? U kunt niet blijven fitten op dingen moeten gebeuren. Laat de jongeren die kennis krijgen en die ingevingen krijgen, laat ze hun werk naar behoren doen. En ik zou zeggen tegen meneer Santoki, geef toe dat je hebt niet voor het volk gezorgd. Toch? Dus je kan niet veel verwachten. En dus ik weet niet dat ieder heeft zijn eigen manier van hun God. U demonische zaken, ik mag het niet zeggen eigenlijk. Maar ja, ik heb het al gezegd. Te veel bonanza. En als je focust op bonanza, de Heer heeft alles weggewassen. Een vrouw heeft het mooi gezegd. Alleen kon, donder kon, teetandrape, fayakiri. Heb ik ook begrepen. Maar wat ik het volk wil zeggen, we gaan ons niet focussen als wat Simons niet doet. We gaan ons niet focussen met negatieve bewegingen. Laten we als de Surinaamse vrouw denken van oké, die man is een alcoholist. Oké, dan ga ik het zo aanpakken als vrouw. Die man heeft nauwelijks geld, dan ga ik het zo pakken als vrouw. De biggest maar before podcast money. Toch? Dus zo moeten we denken. Hoe gaan we het verder doen? Ik zit niet te kijken dat dit niet goed is. We werken keihard in het geld. Omdat de mensen geholpen moeten worden. En nu kijkt niemand naar de mensen. Want dit denk je van dit. Wel, ik wil het volk zeggen, hartelijk gefeliciteerd. Laten we zo doorgaan. Ik zeg mevrouw Jenny Simons, onze felicitatie. Ook inbreng van de andere politieke partijen. En ik heb belief dat het assemblee een heel ander systeem gaat hebben met onderhandelen. Dus dat is vergeten jullie, ministerie van Sport en Jeugdzaken niet. En ik weet niet of jullie mee gaan nemen planning en ontwikkeling. En ik wil zeggen van Grand Tangi Alasma. En wij gaan door met het werk. En mevrouw Melchers gaat niet in het systeem van de overheid. Mevrouw Melchers blijft bij jullie. Wij zijn belangenbehartiging voor jullie. Want we gaan ook letten op ze. Als het verkeerd gaat, gaan jullie me ook zien. Maar we blijven positief. En de Sataki van Grand Tangi, ons Ribi Boom. Blijven jullie bidden. Laat de Heer zijn werk doen. Blijf in het geloof. En blijf vergevingsgezind. Ga niet zitten op anderen dat anderen niet goed bezig zijn. Laat het aan de Heer over. Mevrouw Bouterse, met alle respect naar uw man. Hij is een bijzondere man. Hij is niet meer op deze wereld. Hij is teruggeroepen geworden. En toch is men bezig met hem. Omdat ze het evangelie niet hebben begrepen. Wraak en rok en niet vergevingsgezind gaat je nergens naartoe brengen. Je gaat wegkwijnen. En Grand Tangi. Dank u wel mevrouw Melchers. Ik wens u een fijne dag verder. En ik hoop u te zien bij de volgende. Dank u wel. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire? Ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.kulturu.com for the generation.